zit er iedereen te slapen. Ja, die vindt het niet zo interessant. En het valt gewoon in slaap bij het kaartspel. En hij is de lachende derde. Volgens mij is hij aan het winnen. Nou, alleen deze meneer die kijkt een beetje raar, weet je niet? Ja. Goedemorgen. Nou, we moeten hier vertrekken. De eigenaar van dit plekje komt terug. Eerste sluis Friesland. Ken het? Goed je kantje houden, dan is er niks aan de hand. Nou, komen we in een heel ander gedeelte. Jaantje die... Nou, ik had een leuk idee. Die wil wassen vanavond. Nee, ik had een leuk idee. Ik zal het niet weer doen. Goedemorgen. We gaan Harlingen in. Ja. Ja, maak nog even het deurtje dicht. Ja, voordat ongenodigde gasten op dek zitten. Gesloten zijn we vandaag. Ja, we zijn vandaag gesloten. Gesloten zijn we vandaag gesloten. We gaan even een stukje wandelen. We gaan die kant op. Ik zie daar een brug. Ja, dan kunnen we daar gelijk het centrum in, denk ik. Gisteren aangekomen, maar we hebben allebei zitten werken. Ja. Moet ook gebeuren. En we gaan die kant op. Kijken hoe leuk Harlingen is. Ja. Nou, het drinkwater zit erbij. Alleen een knopje drukken. Wel mooi. Nou, de haven was inclusief stroom en water. Je hebt hier wel heel veel zeilboten. Wat logisch is, hè? Als jullie denken, wat hoor ik nou? Dat is mijn boodschappenkarretje. Nou, hier de Raadhuisbrug. Een draaibrug. En daarachter zou dan een sluisje moeten zitten. Overnachting betalen. Oh. Wacht even. Wacht even. Dat is wel handig. We komen hier een bordje tegen. Dat is helemaal ideaal. I-Marina. Die hebben wij. Ja. En uw overnachting gewoon online betalen. Nou, dan gaan we dat even doen. Ja, dat is wel handig eigenlijk. Ja. We hebben maar niet het havenkantoor. Nou, ik heb betaald. Ja, op het De thee. achterheer. Uit Dordrecht geboekt. Nou, mooi. Makkelijk. We gaan lopen. Nou, hier ook jachthaven. Daarachter ligt een sluisje, maar ik weet niet of we daar door kunnen. Een mooi bruggetje ook, hè? Ja, mooi pand En hier ook. ook een mooi pandje. Mooie haven. En hele mooie haven. Ja. Ja. Hier ligt een oude reddingsboot. En we gaan dus even het stadje in. Nou, hier het stadhuis. Echt mooi. Mooi pandje. Nou, gelijk achter de boot heb je al de winkelstraat. Dat is mooi. Stadsmuseum. Ja. Op reis. Harlingen als vertrek en eindpunt. Nou, we zijn er net. Nou, we zijn even in het museum. Hè? Ja. Ja. We gaan even een klein rondje lopen. Ja, even een klein rondje. Even een kleine compilatie. Ja. Nou, alleen deze meneer die kijkt een beetje raar, weet je niet? Ja. Ja, met zijn linkeroog en zijn rechterbroekzak. Ja. Lou, zullen we even een kaartje leggen met deze meneer? En zullen we even een drankje doen? Even een drankje doen? Heel leuk, we zitten in een voormalige jeneverstokerij. Ja, hierachter ook allemaal water. Heel het verhaal gehoord, indrukwekkend en Interessant. heel interessant. En we Alleen, zitten met, ja, er zit er iedereen te slapen. ja, die vindt het niet zo interessant. En het valt gewoon in slaap bij het kaartspel. En hij is de lachende derde, volgens mij is hij aan het winnen. Heel leuk. Heel leuk, interessant. We gaan een stukje verder. Nou, dat was een kleine compilatie van het Dit is museum. het museum. Dit is Een de mooi voorkant. pand ook. Op reis. Nou, Ja, museum.
Wel mooi. Nou, we hebben aardig wat winkeltjes gezien. Leuk hoor, ja. Harlingen hartstikke leuk. Ja. Ze hebben van alles en nog wat. Ja. Dus, hele vriendelijke mensen. Lange winkelstraat. Ja, Voorstraat. Wil ik wel even benoemen natuurlijk. Ja, hier heb je een mooi gebouw, hè? Ja, heel mooi met al die luiken. We gaan nog even een stukje verder lopen. Ja. Nou, hier heb je dan de Zuiderhaven. Hier vertrekt ook rondvaartboten. Hier ligt een beetje de Bruine Vloot. Ja. Dan ga je hier door de brug, havenbrug, en dan daarachter heb je een haven waar wij liggen. Nou, Albert Heijn is vlakbij de boot. Ja. Een paar minuten lopen. Een beetje bij naast de historische haven. Ook top. Ja, hier heb je heel historische schepen. Dit is de Zuiderhaven. Hier liggen allemaal zeilboten. Maar het weer is vandaag zo slecht dat we morgen verder gaan wandelen. Morgen geven ze zon op. Dan is het wat aangenaam. Maar ik wil wel zeggen, het is wel gewoon een goede temperatuur. Ja. Alleen het is een beetje wisselvallig, maar het is niet koud. Nee. Het is alleen af en toe een buitje. Kijk, er komt er net een binnen. Ja. We zijn lekker wezen zeilen. En het staat hier op een zeil mee met Hollandse. Ja. Oh, nou begin in. Nou, dit is de haven waar wij liggen. We moeten even naar de overkant. Dan zijn we weer thuis. Once was a ship that put to sea, and the name of that ship was the Billy O.T. The winds blew harder, bow dip down, blow me bully boys blow. Soon may the weatherman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. She had not been 2 weeks from shore when down on her a right whale bore. The captain called all hands and swore he'd take that whale in tow. Soon may the weatherman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. Da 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 da. Before the boat had hit the water, the whale's tail came up and caught her. All hands to the side, harpooned and caught her. Goedemorgen. Nou, we moeten hier vertrekken. De eigenaar van dit plekje komt terug. Dus we hebben besloten om Harlingen maar gelijk ook te verlaten. Het is een mooie haven. We hebben gisteren wat rondgewandeld. Het was wel slecht weer, maar verder prima haven. En ik heb de brug opgeroepen en we kunnen dadelijk gelijk vertrekken. We gaan naar Franeker. Nooit geweest, dus we gaan het zien. Before the boat had hit the water, the whale's tail came up and caught her. All hands to the side, harpooned and caught her when she dived down low. Soon may the weatherman come to bring us sugar and tea and rum. De Harlingen. Hier aan, het is eigenlijk aan het bakboord, maar voor mij nu even achter aan het stuurboord het havenkantoor. Nou, daar hebben we gelegen. Het is rond de middag, dus we gaan, kijk, schitterend weer. We gaan richting Franeker. Harlingen is een aanrader. Echt leuk. Dus dat, zo. Aan de eerste brug door. Leuk. Vriendelijke mevrouw die zwaait. Nou, gisteren poffertjes gegeten. Dit is de ingang van de Zuiderhaven.
Dat gaat achter ons dicht. Dag Noorderhaven. Allemaal authentieke schepen. Hier is de veer naar Terschelling en Vlieland. Helemaal leuk. We gaan Harlingen verlaten. Het gat uit. Dag Harlingen. Harlingen was leuk. Op naar de sluis. Even zo. Met het gat uit. Zwaaien heel vriendelijk. Naar voren. Kijk hoor. Harlingen. Ja, dat is superleuk. Echt mooi hier hoor. Nou, wij gaan richting de sluis. Dus hier dus heen. Draai een mooi rondje. Een mooi zicht op Harlingen. Ja, eigenlijk helemaal top. En zeker als je vanaf Den Helder komt over de Waddenzee. Zat te zien. Allemaal ook authentieke schepen, authentieke havens, rondvaarten kan je maken. Dus dan eigenlijk echt superleuk. Nu op naar Franeker. En dan moeten we hier naar de sluis. En hier achter de dijk ligt de Waddenzee. Doe even zo. Pakken we hem even. Ja, echt heel aanrader. Den Helder Harlingen. Ik moet ook eerlijk zeggen even, viel ons ook erg mee. We hadden wel behoorlijke windkracht en niet zo best weer. Maar ja, je bent er eigenlijk zo. En dan zijn wij er heel blij van geworden. Dus gaan we zeker nog een keer doen. Nou, hier mooi. En we hebben echt mooi weer. Even nog een laatste shot. Kom nog even terug. Hier zien we een rederij. Ik denk ook iets van een snelle boot naar de eilanden. Want hier achter zit de terminal. Naar Vlieland en Terschelling. En daar hebben wij de sluis. Dus hier is de terminal. Het zou wel fijn zijn, want dan ben je er zo. Snelle boot. Nou, eens even bij de directeur kijken. Ja. Nou, we zijn eruit. Veel gezellig zwaaiende, vriendelijke mensen allemaal. Foto's, filmpjes. Leuker dan leuk. We gaan de sluis in. Oh, we gaan de sluis al in. Nou, kijk eens aan. Nou, hier zien wij nog ook allemaal schepen, hè. Ja. Het is natuurlijk wel een mooi punt, hè. Waddenzee, Noordzee. En hier natuurlijk heel veel zeilboten, wat ook een logisch gevolg is. Nou. We gaan de sluis in. Dus dan wordt het tijd voor Diana om aan het werk te gaan. Eerste sluis Friesland. Dus we komen net natuurlijk bij Harlingen vanavond. We zijn op weg naar Franeker. En dit is de eerste sluis. En de baas, mocht hij willen. De kapitein staat met zijn speelgoed. En die gaat hem de sluis uit varen. Met de afstandsbediening. Ik zal even laten zien aan de andere kant.
Kijk. Ken het? Ja. Het is een soort sluis Brielen. Ken het? Goed je kantje houden, dan is er niks aan de hand. Nou, dat werkt niet. Het is nog heel vroeg. Tijd zat, mooi weer. Als jij je kant daar houdt, dan is er niks aan de hand. Even laten zien. Zie. Erik moet gewoon straks zijn eigen kant houden. En dan ken het net. Ja. Dat is heel belangrijk. Ik zal het laten zien nog even aan de andere kant. Kijk. Hij moet echt zijn kant houden. Niet heel veel over. Echt continu zijn kant. En dat noem ik dan ook zo, zijn kant aanhouden. En we zijn er weer uit. We zijn eruit. De sluis uit. Nou, komen we in een heel ander gedeelte. Andere kant van de sluis. Daar gaan wij naartoe. Nou, hier nog een haven, kijk. Jachthaven. Vanaf Harlingen aan stuurboord. Een jachthaven. Nou, dat sluis. En op naar Franeker. We zijn net de sluis door. En dan komt er het bord. Welkom in Friesland. Welkom in Friesland. Nou, het zal het wel niet meer goed zeggen, maar... de Enjoy Life is in Friesland. Hoe leuk is dit? Nou, een blik op de sluis. De Tjerk Hiddensluizen. Ja. Nou, bye bye. Dat is een grote katamaran, zegt Erik net. Mooi ding. Ja. Dat is echt een mooi ding. We hebben bovenop ook sturen. Een soort flybridge. Heel nice. Ja, heel gaaf ding zeg. Mooi ding. Ja, echt een gaaf ding. Nou, hier de binnenvaartschepen. Ze zwaaiden ook heel vriendelijk. Echt een mooie katamaran. Nou, hier nou... daarna gewoon weer industrie en binnenvaart. En aan de overkant... ja... groen. Landelijk. Windmolens. Ja, kerktorentjes. Helemaal leuk. En ik zie daar een soort van brug. Nou, gaan we eens even kijken. Daar onderdoor kunnen. Nou, we weten dat er veel gevaar wordt in Friesland, maar er zit ook genoeg natuurlijk jachtwerven. Dus, shipbuilding. Nou, die is, Lucie moet nog even afgebouwd worden. Hier aan de andere kant zit Noordlijn. Ja! Fijne vaart! Doeg! Leuk.
kijken, Volva Penta. Even de Noordlijn, yachts. Shipbuilding. Nou, hier zie ik ook een nieuwe. Die is ook denk ik in aanbouw. Ziet er in ieder geval strak uit. Daar zie je een multiship. Ja, eigenlijk van alles wat. Hey Diana! Hallo! Hey. Nou, lekker aan de klus? Ja, dat moet er wel wat worden, hè? Ja, het ziet er goed uit. Nou, dankjewel. Hoi hoi! Leuk hè, hier. Ja, echt leuk. Het is echt... ja, Komen we nu in de vlog? Zei ja hoor, goede vaart. Leuk. En Maar- Diana ook. ja, ik vaar 9 kilometer, maar we hebben toch geen haast. We willen een beetje genieten van de dag. Nee, die was ook leuk, die meneer aan het afbouwen. Vind je het wat? Nou, zeker. Hey Diana, Ja, mooi, wel hè? heel leuk hè? Hele mooie luxe motor. Komen we in de vlog. Ook leuk. Een hoop scheepswerf hè? Ja, dat had ik dus. Ja, dat wilde ik even laten zien. Dat natuurlijk Friesland echt een vaarregio is. En dat er gewoon onwijs veel ja, scheepswerven zijn. Niks aan toe te voegen, toch? Is toch leuk of niet? Super cool. Nou, we varen door de landerijen. Leuke boerderijen. En we hebben schitterend weer. Zo landelijk, zo leuk. Vakantievibe. Friesland. Oh ja, kijk. Zie je het in onze mast? Fries vlaggetje, Markieten vlaggetje. We zijn Friesland ready. Wij zijn Friesland ready. Leuk hè? Ja, leuk. Nee, ik vaar gewoon stationair hè? Ik vaar stationair bijna 10 kilometer. Ja, nou, het is wat het is. Ja, Makkie Jan. makkie aan. Ja, het is gewoon leuk hier. Moet je kijken. Boerderijtjes. Dus kijk wel naar plaatjes. Er is gewoon niks aan toe te voegen. Het is gewoon alleen genieten. Windstil. Kijk eens wat leuk. Koetjes in de wei. Echt leuk. Bijna gewoon windstil hè. Zo lekker. Zo kijken of ik het kan laten zien. Zie je het wat dichterbij, kijk. Bakbord Markieten. Stuurbord Friesland. Nou, helemaal leuk. Nog bootjes aan. Geinig. No words needed. Enjoy life only in Friesland.
brug Kiesterzeil. Pijlschaal moet goed zijn. 5 meter. Kiesterzeil. Nou, en we gaan er onderdoor. Even kijken. Prima, toch? Echt dikke prima. Nou, volgens mij ligt ze recht voor ons Franeker. Ik zal even de havenmeester bellen. Far in the distance, there's a promise. It seems far in the distance. I put it on the altar, though it was mine. I put it on the altar. There's a greater city we have not seen. We're all waiting in the in-between. We're all seeking our homeland. We're all seeking our homeland. We're all seeking our homeland. We're all seeking our I've been a traveler. My destination is unknown. I've been a traveler. Nou, Franeker. En hier is een jachthaven, een passantenhaven. Franeker Watersportvereniging. Vanaf Hangalingen aan bakboord. De havenmeester zegt, nou, ik denk dat het een beetje krap wordt voor jullie. Maar zijn advies varen we ook gewoon door. Maar ja, wil je er zijn, passanten welkom. We gaan... Mensen wonen hier echt heel mooi aan het water. Mooie huizen. En dan zien we aan bakboord de kerk, toren, de kerkspits zeg ik altijd. Nou, en dan zijn we in Franeker. I've been a foreigner with no place to call my own. I've been a foreigner. There's a greater city we have not seen. We're all waiting in the in-between. We're all seeking our homeland. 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 Nou, mooi plekje. Franeker. We liggen langs de kade. Best een drukke doorvaart hier. En we gaan Franeker in. Ja. Een stukje lopen. Ja. Even onze lavendelvrienden mee. Ja. Ja, super mooi plekje. Zakken mee. Ja, kijk dat het niet vies is op je jas, geef maar. Nou, ik zit je jas onder. Doe even zo. Is makkelijker. Zo, nou, mooie plek. Prima Zeker prima. plaatsje. Net voor de spoorbrug. En we gaan even lopen. Nou, we moeten volgens mij alleen dit straatje even door. Ja. En dan zijn we al in het centrum. Ja, maar dan hadden we even... Nou, een stad of een... Een stad of een dorp, dat Ja, weet ik dorp. niet. Ja, Dan moet je nee. even zetten in de comments. Ja. We zouden eerst hier moeten leggen. Ja. Nou, dat denk ik ook weer niet.
Maar ik dacht eigenlijk Dat past hier niet doorheen. dat je hier kon varen met de Highfield, maar Oh. ik weet niet Ja, dan of moet je dat... een beetje gras gaan maaien. Ja, dat dus. De Herengracht. Oh, we zijn in Amsterdam, zie je dat? Ja, Nou, hier zijn we al bij de kerk. ja, leuk. Erg leuk. Ja, je hebt hier wel leuke huisjes. Ja, die ook met het scheepje erop, Hier ook, uit 1685. Ja. Allemaal oud glas en lood. Echt heel leuk. Volgens mij zijn we ook zo uitgewandeld hier zo. Ja, nou ja, weet je, Volgens mij staat er een kerk en dat is het. als het maar goed terras is, had ik bedacht. Ja, koffie. Havenmeester heeft me wel goed ingeschat. Ja, Sterrenplanet, nou, zoals je jou zo aankijkt, meer dan zijn jullie terras. terrasmensen. Nou, hier het kerkplein. Het terras. Ja, en daarachter zie ik ook een hele mooie torenspits. Winkelstraat. Ik loop even hier naar binnen als ze het hebben. Winkelstraat, allemaal vlaggetjes. Leuk hoor. Klaarkapste Weeshuis. Oké, en we zijn weer in de Voorstraat. Ja, even serieus. Hier, naast. Ja, Gewoon een bordje. Supermooi pand. En dan loop je zo de Voorstraat in. Nou, ja. tada, tada. De warme Mooi pand bakker. ook, hè? De warme bakker. Ja. Nou, hier de winkelstraat en dan loop Mooi je zeg. richting het stadhuis. Hier het stadhuis. Klaar. Een toren. En een plantje met een ijssalon. Nou, even snel het museum doorrammelen. Nou, snel, snel. Nou had ik wel net tegen jou gezegd van... we gaan naar het museum. En dit heet Museum Martena, denk ik. Zo spreek ik uit. Ja, Martena. Oké. En we hebben nog een 3 kwartier. Ah, nou mooi. En hier heb je Ja. mijn broer. Ja. Oké, dankjewel. Jans. Spreken wij dan uit de Martena? Janzo, de stomme. Martena. Het is Museum Martena, zei die mevrouw. Ja. Dus voel het verleden. Hier heb je een schilderij. Ja. Koffie. Die is voor mij. Oh. Hoe leuk zijn deze schilderijen? Koffie. Ja, Diana-schilderijen. Ja, Even wij, kijken. wij zijn eigenlijk niet zo van de museums. Maar Ja. we hebben helemaal zo'n kaart gekocht. Aangeschaft. Oh, dit is ook wel. Ja, allemaal Oh, schilderijen. wat leuk. Ja, Ja, leuk. maar wat hoe moet ik dat nou zeggen? Met allemaal auto's. Ja, leuk. En die is ook leuk. Op naar de volgende. Ik vind dit leuk. Als je nou echt leuk vindt, hè, ga even zitten. Doe even die puzzel in elkaar rammelen. Oh ja. Ja, maar dat kan ik, hè? Ja? Ja, natuurlijk kan ik dat. Ja, Maar ik wil gewoon even museum kijken. Ja, joh. Oei. Buitenbeentjes. Oh, nou, dat zijn wij ook. Oh, wat leuk. Gewone mensen. Die mevrouw zegt, 50 cent, werp het erin en dan gaat de kermis bewegen. En dan gaat alles draaien. Dus dat is wel heel leuk. Dus dat doen we even voor de kijkers, toch? Gaan we dat even doen. Dus ik gooi even het... Ja, dan gaat dit rammelen. ja, maar er zit ook allemaal lampjes, dus ik ga dat nu doen en jij gaat dan een hier rondje staat het. lopen. Mini natuurpark. Ja, en dan loop je zo een rondje. Ja. Ja? Daar gooi je 1, 2, 3. 1, 2. Huppatee. Oh ja, leuk.
Afgelopen. Helemaal leuk. Helemaal leuk. Helemaal leuk. Op naar de volgende. Ja, helemaal leuk. Nou, net of we thuis zijn. Hè? Ja. Leuk. Allemaal beelden. En hier hebben we een servieskast. Nou, hier ben ik denk klederdracht of zo van deze Ik geef hem met mevrouw. mijn vriendin op de foto, zie. Ze is alleen de hoofd kwijt. Nou, dat maakt niet uit. Leuk, hè? Nou, achter gaan staan. Die kijkt boos. Kijkt scheel ook. Nou, de trap staat er al. Nee. En gelijk beginnen met verven. Nee, dit is een beetje ja, onze zaal ook, hè? In de, Ja, kijk maar, ook al die planken. zoals het vroeger was. Ja. Alles eruit gehaald. Bij ons in de Voorstraat 125 in Dordrecht hebben we dit, Ja. hadden we dit ook. Ja. vroeger. Nou, we hebben een museum. Nou ja. Ik heb geen zin om te verven vandaag, dus ik ga naar de volgende. Leuke schoen, zei je dat nou? Ja, heel apart. Ja, een beetje Lijkt een raar. zwemvlies. Beetje een rare schoen. En misschien had hij hele rare tenen, die man. Ja. Ja, dat denk ik, ja. Kijk, je moet, volgens mij moet je welke la vinden waar het vogeltje in zit. Ja, dat zou kunnen. Ga ik niet doen. Hoor je dat? Ja, leuk is dat. Uit, Ja. Hier heb je ook een woonkamer. Allemaal een beetje Oh, hetzelfde wat als, leuk. Dat behangen is ook leuk van kleur. Ja. Toch blauw. wel apart. Van de woonkamer van vroeger, hè? Ook al die beelden op de schoorsteen. Ja. Echt leuk. Nou ja. Oh ja, deze is ook, hè. Kijken niet allemaal even vrolijk, hoor. Hier kun je een stukje breien of een spelletje doen. Oh. Met uitzicht op de tuin. Kun je breien dan? Ik wel. Kun je nou beter naaien als breien? Ik vind het allebei even goed. Zo werkt dat. Echt heel gaaf, ja. Ja, wel leuk. Nou, deze meneer lacht tenminste. Wat zei je nou? Jij zegt theemuts. Nee, Ja, dat theemuts. was... Hier zette je dan de theepot in, Ja. zodat die warm bleef. Ja. Tegenwoordig hebben we moderne isolatiekannen en zo. Ja. En kijk, dit is wel mijn hoekje. Dan kun je roken. Oh, Dan ja. kan je naar de tuin kijken. Je kan het laatste nieuws lezen. Ja. Het historische weetblad. Hé, zo'n tafel hebben wij ook. Weetblad. Ja, geen week, maar een weet. Heeft weetjes. Weetblad. Schitterende tuin. Ja. Ja. Met allemaal grind ook. Hè? Zou dit zijn? Wat is dit? Even kijken, wat is dit? Nou, Nou, hier hoe heb leuk je is dit, joh? gewoon een brilletje. Nou, je hoeft helemaal geen bril te hebben. Echt zo'n ouderwets brilletje. Nou. Zo, moet je goede ogen om erin te kijken. Ja. Oh, je kan wel eens heel goed zien, een soort loop. Lieve Leidje moet de jongen mijn hert het langste naar dij. Jij weet natuurlijk niet wat ik zeg. Ik ook niet. Nee. Nee, top. Nou, op naar de volgende. Nou, wat vond je ervan? Museum? Echt leuk, zet het er ook op. Nou, hier heb je plattegrond van Franeker. Wel leuk. We gaan eruit. Jij schrijft nog even in het boek. Jij kan mooi schrijven. Hè? Helemaal goed. Ik heb wat achtergelaten, mijn footprint. Ja. Zo. Nou, ik laat overal wat achter. Nou, we hebben net gegeten. Ja. Hè? En Jaantje Nou, ik had een leuk idee. die wil wassen vanavond. Ik had een leuk idee. Ik zal het niet weer doen. Kijk hoe leuk. Dus ik denk, nou leuk, ik zet dit er even in. Ja. Hè, zo. En ik wil hem terug doen. En ik blijf met het ding haken. Ja, Ja. maar oké. Nou, de mooie nieuwe schoenen. Nou ja, dat is dan jammer dan. Dat is mijn broek. Die kan in de was. Maar, Jij wou toch koffie? maar. Een klein beetje. Die heb ik gered. Die heb ik gered. Hè. En mijn nieuwe, die is ook nog schoon. Dus ik heb nog, ja, maar een Je broek. hebt in ieder geval een nadenken aan Franeker. Hè? Ja. Gewoon mijn telefoon.
Het zou maar gebeuren. Het valt mee, hè? Ik ben nee. opzij gesprongen. Valt echt mee. Ja. Nou, ook niks op de stoel, hè? Voetenwatje. Nee, maar ook niks op de stoel, hè? Nee, de stoel is schoon. Alleen mijn broek en mijn schoenen. Nee, dat is jammer dan. Maar misschien komt er iemand vragen om koffie, vraag ik ook gelijk een doekje. Ja, maar jij als koffieverslaafde Ja, dat is echt misbruik, hè? zit helemaal in de koffie, hè? Ja, kijk eens, joh. Het ziet er toch niet uit, man. Kijk. Hier, kijk eens. Hier, oh. Hier gewoon een afdruk. En hier gewoon een voetenbad. Kijk dan. Ah, het is gewoon... Ja. Ja. Het is gewoon koffiemisbruik is dit. Dat heb je ook, hè? Het is gewoon zonde van je koffie. Ja. Ja, dat moet toch nog even. Ik moet wel zo even koffie hebben. Ik denk leuk, ik laat zien hoe leuk lepeltjes ze hier hebben voor de koffie. Garde. Ja, mini-garden, dat is toch super fun. Niet weten dat ik daarmee gewoon de hele koffie omstoot. Nee, maar de koffie is wel... We krijgen een kaartje erbij. Ja, dat is toch leuk. Dit... En allemaal koekjes. Ja, echt heel leuk. Ja. Ja, ik vind dat super leuk. Hoop Bij, niet dat is wel best wel aanraden. Ja, ik heb hem al doorgestuurd. Restaurant De Grillerij. De grillerij. Ja. Eten en drinken. Ja. Ja, ik heb dit idee even doorgezet. Eten, drinken en knoeien. En een beetje knoeien. Ja, laat die andere pijp maar niet zien, want het ziet er helemaal niet uit. Kijk hoor. Ja, zo. En dan zijn we ook een beetje aan het Kijk einde. dan. Ja. Wat? We zijn ook aan het einde van deze video. Ja. Dus vond je dit leuk? Geef een duimpje, abonneer. En nou, tot de volgende koffie. Oh nee, tot de volgende keer. Doei. En hoi vanuit Franeker.